Hallo en welkom bij weer een nieuwe podcast van de Vervida Academy. Tegenover mij zit... Gunter Himschuld. Hallo Gunter. Je hebt een prachtig onderwerp voor vandaag in petto. Yes. Instagram Reels. Ja, helemaal correct. Ja, het is de reactie van Facebook op het, mega populaire TikTok. Ja. Ja, klopt. Wat is er nou zo? Ik snap TikTok, hartstikke leuk. Lijkt me een heel leuk spelen dingetje als je jong bent en dergelijke. Facebook, die springt erop in. Waarschijnlijk vanwege de veiligheidsissues, privacy issues die er een beetje zijn met TikTok. Of zo, ja. Dat wordt beweerd althans, hè, dat het niet helemaal goed beveiligd is. Maar waarom zou je Instagram Reels moeten gebruiken? Ja, uiteindelijk, wat je heel vaak zag, is dat mensen TikTok deden. Dus TikTok is gewoon heel populair. Ik bedoel, zeker bij bepaalde jongeren is het vooral heel erg populair. En natuurlijk, elke business probeert natuurlijk mee te profiteren van de populariteit van een bepaalde, van een bepaalde app. Of van een bepaalde marketingkanaal, zal ik het maar noemen. Want dat is het eigenlijk wel geworden, een soort van kanaal. Maar het probleem was met TikTok, dat heel veel mensen, zeker naar bedrijven toe en volwassenen, dat die meestal wel een TikTok-opname deden, maar dat ze die TikTok-opname dan op bijvoorbeeld een Instagram gingen plaatsen. In een Instagram-story bijvoorbeeld. Dus uiteindelijk was het een beetje de wereld op zijn kop, want je ging uiteindelijk een filmpje maken met TikTok en je ging het dan uiteindelijk plaatsen in je social media die je al had, waar je al een bepaalde fanbase hebt. Dus is het niet zo onlogisch dat Facebook, dus de Facebook groep zal ik maar zeggen, Instagram, dat die er dus zijn opgesprongen om dat dus op die manier ook te gaan aanbieden als onder de naam Reels. En het heeft wel een aantal leuke features. Het ziet er een beetje hetzelfde uit, je kunt er een beetje dezelfde dingen mee doen. Maar het werkt handig, het is leuk om te gebruiken. En je zit natuurlijk wel gelijk in je stories. Dus het is eigenlijk gewoon een Instagram story die je maakt. Maar dan met een filmpje die je live opneemt en waar je een aantal leuke toeters en bellen kunt bij verzinnen eigenlijk. Ja, maar zo'n filmpje, dat is eigenlijk een ultra kort filmpje. Hè? Ik geloof maar iets van 15 seconden. Ja, klopt. Ja, in 15 seconden moet je het gedaan hebben. Ik heb zelf ook al geprobeerd om mijn WordPress plugin van de week op vrijdag te doen in die 15 seconden. Maar dan moet ik wel heel snel praten. En dan krijg ik eigenlijk niet gezegd wat ik net wel wil zeggen eigenlijk. Dus ik ben er na 10 keer herproberen, ben ik ermee gestopt. Ik heb gezegd van, dit gaat net iets te snel. Ja, nou, maar ik heb me er ook even naar gekeken. Maar de filmpjes die je vooral voorbij ziet komen, dat is allemaal beeldend. Hè? Ik bedoel, Louis Vuitton die een nieuw iPad of iPhone hoesje heeft. Die dan, dan heeft een model heeft dat de iPhone in de handen met dat nieuwe hoesje. Die laat het vallen. En vervolgens valt dat ding op de grond en het bounced weer op. En dan heeft een ander model het in zijn handen. Dus het zal wel niet om het iPhone hoesje gaan trouwens, bedenk ik me nu. Het zal wel om de kleding gaan die ze aan heeft. Dat is natuurlijk het punt. Ja. En elke keer wordt die telefoon, die valt en die komt weer terecht. En die heeft dan een ander model in de handen. Ja, of en ondertussen hebben ze het model heeft een andere. Ja. Ja. Dus wat dat betreft is dat heel leuk, maar er wordt weinig in gezegd, alleen maar ingetoond. En dat, ik denk dat het ook vooral daarvoor bedoeld is. Want wat ik ook hier, dat was ook heel grappig wat ik zag, was dat er even als voorbeeld gelijk, dat je verkoopt spulletjes online en je zag dus iemand die verkocht allerlei make-up gerelateerde spullen, onder dus een lippenstift. En dan zag je het beeldscherm. En dan ging er een handgraad naar het beeldscherm. En die pakt dan zogenaamd de lippenstift uit het scherm. En dan heeft ze dus, op het moment dat je dan bij de lippenstift op het scherm komt, wordt het ineens een echte lippenstift. En die pakt ze dan. En zo pakt ze ook, zeg maar, een doosje met allerlei mascara of oogschaduwspullen. En dat, dus het werd zogenaamd van plat naar 3D werd het. Dat is een hartstikke leuk idee wel. Ja. Dus het is een soort van manier. Zo zou je als bakker ook iets kunnen doen of weet ik noem maar wat. Ja.
Het is een beetje, want wij gaan op zoek naar de marketingkant. Hè. Wij gaan op zoek naar hoe kun je dit als bedrijf gaan inzetten om jouw producten of om jouw diensten op zich te gaan aanprijzen. Los van het feit dat het, laten we zeggen, voor 70% gebruikt wordt natuurlijk door, ja, door jonge mensen. Die meer een dansje doen of iets van dat soort zaken gaan doen. Dat was vooral TikTok die daar enorm populair mee was natuurlijk. En je zag er ook wel grappige dingen in. Maar ik denk ook dat Instagram meer een goede base is om daar iets met business te gaan doen. In plaats van dat op TikTok te gaan proberen. Om daar je fanbase te proberen krijgen. Omdat mensen, als je publiek, laten we zeggen, tieners zijn. Dan moet je ook, als je dan zaken hebt voor tieners, dan is het interessant. Maar heb je alleen maar volwassen zaken, bijvoorbeeld, ik noem maar wat, camera's of lampen of banken of weet ik veel wat, of tuinmeubilair, dan zal het iets moeilijker zijn om dat op TikTok ergens verkocht te krijgen of om daar een fanbase voor te vinden. Maar op Instagram is het zeker mogelijk, denk ik. Op Instagram met Reels kun je dat zeker op die manier kwijt. Dus ik denk dat het een goed antwoord is van Facebook eigenlijk. Het is vooral een slim antwoord van Facebook, ja. Ja, inderdaad. En zeker nu in de tijd dat TikTok een beetje als onveilig gezien wordt en dat daar wat zweem rond bestaat van het zou niet veilig zijn en het zou dit zijn en het zou dat zijn. En ja, dan denk ik ook, dan is het het goede moment om dat even binnen te koppen, denk ik. Nou ja, ik denk wel dat je wel een punt hebt dat de jeugd vooral op TikTok zit en op TikTok blijft, maar dat de groep ouderen, ik noem het maar even tussen de 25 en de 45, die op Instagram zit. En denkt, hey, die mogelijkheid zou ik wel willen hebben, maar ik doe niks met TikTok, want daar zit mijn doelgroep niet. Nou, die heeft nu dus de Instagram Reels om te gebruiken. Ja, klopt. Het mooie aan Instagram Reels is dat je dus ook, je neemt het op, het is 15 seconden, maar je kunt het ook aan een minuut bewerken. Je kan er geluid achter zetten, begrijp ik. Ja. Muziek uit je eigen bibliotheek, hoewel ik neem aan dat je daar dan wel iets met rechten hebt. Ja. Maar misschien is daarom 15 seconden gekozen. Misschien zijn die 15 seconden, ik denk dat het zoiets is, dat er een maximum is aan muziek dat je een stukje mag gebruiken. Zonder dat daar rechten of dergelijke op zitten. Dus ik denk 15 seconden dat net wel in die limiet zit, denk ik. Of in die toegestaan lengte. Jij bent marketeer. Zou jij dit gaan inzetten? Ja, daarom heb ik het ook al geprobeerd natuurlijk. Hè? Nou ja, maar je hebt het geprobeerd. Voor onze WordPress plugin van de week is het wat lastig om dat te doen. Ja. Nou heb ik trouwens al een idee voor je volgende plugin, hoe je dat kan doen met Instagram Reels. Heb ik trouwens al een idee, kom ik straks nog op terug. Ja. Is het voor elke business? Ja, ik denk het wel. Ik bedoel, waarom niet? Ik bedoel, je kunt iemand ook een stukje in je zaak laten zien. Of je kunt zien bij de bakker achter de schermen bijvoorbeeld hoe hij een broodje in elkaar rolt. Of een product laten zien zoals jij daar net omschreef. Met die oogschaduw en... heb je zelf een boek geschreven, kun je het boek ook laten zien. Je kunt, maar je moet wel een beetje creatief zijn. Je moet wel, het is niet zo gewoon een boek laten zien en iets bij vertellen, dat kan wel. Maar je moet vooral, denk ik, heel erg creatief zijn en misschien wel eens eerst goed over nadenken wat jouw setup zou kunnen zijn om jouw reels te gaan maken. Daar was ik zelf ook naar op zoek van, wat zou de goede format zijn om mijn WordPress plugin van de week in een wekelijkse reel te gieten dat het, dat het eigenlijk goed overkomt. Ik zat zelfs te denken van ik heb er nu iets van een dertigtal WordPress plugin van de week filmpjes die ik altijd op vrijdag post op Facebook. Ik zou ze ook kunnen nu allemaal in een reel gaan omzetten. En dan een tijdje lang, bijvoorbeeld meerdere keren per week, een reel gaan posten bijvoorbeeld. Ik weet dat je ook bezig bent volgens mij, ik weet nog niet zeker of je hem al geplaatst hebt, maar over Unsplash, een foto, gratis foto plugin, waarmee je dus heel makkelijk foto's opzoekt en toevoegt aan je WordPress media bibliotheek.
Nou ja, daar zou je ook wat mee kunnen doen, omdat je dan gewoon je schermpje en je zoekt gewoon op. Je kunt dus heel snel, heel kort laten zien hoe het werkt. Ja. Met korte frames. En dat is ook wat jij bedoelt te zeggen van als je het gaat ermee aan de slag gaat, denk vooral na over wat je gaat doen en gebruik gewoon shots, hele korte shots, want dat is eigenlijk is dat het wel, hè? En het verrassingseffect wat erin zit. Ja. Het is, ik weet dat Will Smith heeft zo'n dingetje gemaakt, dat hij een hoodie uit een rek pakt. Mm-hmm. En hij gooit de hoodie op de tafel en vervolgens is het volgende scherm toen iemand die omhoog komt van die tafel met diezelfde hoodie aan. Je hoort het. Er is duidelijk nog wat werk aan de winkel, ook aan onze kant, om die reels te gaan doorgronden. Maar het is zeker de moeite waard om het in te zetten als marketingkanaal. Sowieso. Ja, precies. En wat wij doen is vooral je even wijzen hiermee op de mogelijkheden die er zijn. En wat je dat het er is en dat je het kunt inzetten en hoe je het een beetje kunt inzetten. Precies. Voor je kanaal en niet de ins en outs hoeven we niet altijd helemaal 100% te weten. Nee, dat hoeft niet. We weten ook niet alles, Peter. We weten ook niet alles, nee. Oké, jij bedankt voor dit leuke onderwerp. Graag gedaan. En jullie bedankt voor het kijken of voor het luisteren. Want we zijn natuurlijk niet alleen op ons YouTube-kanaal te zien, maar ook te beluisteren op Spotify en iTunes, of de podcast van iTunes. Daarnaast is de uitgeschreven tekst elke week van dinsdag ongeveer is dat terug te lezen op vervierder.academy. Ja. En vind je dit nou leuk? Abonneer je op ons kanaal, dan krijg je automatisch een notificatie wanneer er weer een nieuw filmpje online staat. Yes. Zo is het toch? Zo is dat, yes. Oké, en mocht je nu een onderwerp hebben voor een volgende podcast, mail ons gewoon. Dat is podcast@vervida.academy. Dat is een podcast@vervida.academy. Correct. Ik zou zeggen, tot volgende week. Tot de volgende, bye bye, ciao. Hoi.